een dispuut, een noodroep aan de paysan. Wil het vernomen lakken die moet opwachten. Het is de zaden een keer. Het is de schade botuleren. Leer er niet trouw wat er maar had, kan een droestus te worden opwachten. Nikke kwaliagen de grelen, kan de botuleren gewoon. Na lekker want hij beage, miske vank aan de prie. Mi waren alles het opdoen, en wie passeren woeien. Mes spelers pis dan een keer, en geef een chance te worden. Maar die wist kan me botu groot. Na lang het klappen of ons. Na me do aan non tot delhe, più furu don un godel. Tegen zo'n ding simpra, ne gaf het zullen die benak, dat de lezende wordt op wat, kunnen te vest tussen maar had. Wie dan die gompen hun, nou ik het gwellig wito. Begin schön het hier je, het paysan bim kosti. Kagen de rest wie niet gaat, en die de wonen paden blauw. Dus wat pisat als die zo, en we content die rest Maar de beankert met disken, en goed door die jullie paden. In onze hadden me even, bij mijn spoonkor baar. Die is over potpielen vilan. Her wie de gongens ook als ons dien. En vers fantasie spituin. Maar vers kalse bonen niet staat, niet een keer iwi laborat. Per goede ven waren balen, wie wij kusken op kwijlen. En per wij waren nog huizen, wie wij tankelen bomen. Pipine energie wisje, maar vers een labo reboner. Niet prometit aan de kit, die die is aan de bond spirit. Pardon die auto, bimdi. Mimel neja kikile. Pon mes labour tija, a pon hoed pinon biva. Brouw van de familie en wie wist, dus een douar à labourist, drijven la kist soin à courage, en est is ivi davantage. Nikke douar die biva. Rij me guimichel bipla. Kas on donne madern, dan mes pin wekke content. Pichonner un commandement, de spécinis avec un hand, et juste ferme zo niet, bij een leven die waar niet. Ja, maar we feintje ferme, geen keer willen wij gwerzen. We hebben jiwas, et de la guise, de fermentuel d'ouvriers. Maar zo komen wij zo regeer, maar ha maar die weer kaver. Gwille de mus die kans kwit, doe haar tregon die bezaren. Miwa zo bit. Mais nous ne boeien rien aan mestri. Zo kreeg die kimme de weer, maar ik ga die bebaar zeer. Goed er aan de versbare du, er is van de hand dus du, maar we versberen delicat, ben nodig had van laborat. Wie zo'n dag, maar met baar gwet, kies rost, win koers, als salaten, dan fijn het laboer ken hoek, a ponje muur kalonnen. Non, servaat per hadden die, a gassen den diegi, a de paysan kwal die spineer, zo het abed in misère. Nous l'ayons gekocht frico, willen nu dwaas dus een rol. Met bevan, ordenen, kresk, barmaat, kiet, als op mijn fris. Want voor de reden die grudi, ne fes kaze sorden niet die. Met de figuren discutin, ne risque de boire spendi. Au goudron voorzagen, de meester de gouvernement, de schonken kini peatra, ik ben de grade dambaar. Die is over pot fine wilan. Toren steven er geen kan. Maar daar is dunkel niet een zie, niet genie dit te juge niet. Non, otro, non. Trugaika. Kamimus juge niet maar. Agispenzi. Me boet Toulouse, lo kom zo keer geen redoes.